Muziekkwartier. Hallo allemaal. Welkom bij Muziekkwartier les 7. We gaan vandaag weer verder met het leren over het lezen en schrijven van een melodie. We leren meer over de notenbalk en we gaan ook weer oefenen om een melodie op onze hand te schrijven. En we leren nieuwe liedjes. Deze keer zelfs 2 nieuwe liedjes. Dus we gaan snel beginnen. Veel plezier! Tijd voor lied nummer 1. Bounce high, bounce low. En hiervoor hebben we een bal nodig. Een grote, maar een kleine kan ook. Als hij maar kan stuiteren. Oké, komt-ie aan. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Dit is het lied. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. In dit geval is Shiloh gewoon een verzonnen woord. Maar het kan eigenlijk naar alles zijn. Dus het kan ook zijn dat je de bal stuitert naar bijvoorbeeld je broertje, je zusje, een vriendje, een vriendinnetje. Dat kun je zelf verzinnen. Nu zing ik Shiloh. Oké. Zing maar na. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Nog een keer. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Hele lied. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Jouw beurt. Oké, ik leg de bal heel even aan de kant. Want we gaan het lied zingen en we tikken de hartslag mee op onze benen. Komt-ie aan. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Nog een keer. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Nu gaan we spel variant 1 leren. Nou, dat is eigenlijk gewoon stuiteren op de hartslag. Komt-ie aan. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Laten we proberen of we het iets sneller kunnen doen. Komt-ie aan. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Oké, we kunnen heel veel variëren met dit spel. Dus nu komt variant 2. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Ik gooi hem dus eerst in de lucht en dan op de grond. Lucht, grond. Doe maar mee. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Nog een keer. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. En er is nog een variant nummer 3. En dat is eigenlijk een combinatie tussen stuiteren en gooien. Komt-ie aan. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Laten we het nog een keer proberen. Bounce high, bounce low. Bounce the ball to Shiloh. Nou, je kunt op heel veel verschillende manieren variëren met dit spelletje. En ik ben wel benieuwd of jij misschien nog een idee hebt. Dus neem je idee mee naar de repetitie en dan kunnen we het samen doen. Welk liedje zing ik nu? Doe, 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 doe. Doe, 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 doe. Doe, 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 doe. Doe, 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 doe. Ja, het liedje over de muis. En de muis is ook weer hier bij ons aanwezig.
Zet het muisje maar op je hand en dan gaan we het lied zingen met de bijbehorende gebaren. Komt-ie aan, hier zit een muisje in zijn kleine huisje. Iemand wil hem pakken, bang is het muisje. Nog een keer, hier zit een muisje in zijn kleine huisje. Iemand wil hem pakken, bang is het muisje. Zing het lied met je denkstem, komt-ie aan. Zing het lied en tap de hartslag op je knie. Hier zit een muisje in zijn kleine huisje. Iemand wil hem pakken, bang is het muisje. Zing het lied en klap de woorden, komt-ie aan. Hier zit een muisje in zijn kleine huisje. Iemand wil hem pakken, bang is het muisje. Zing het lied op ritmetaal, komt-ie aan. Ta ta di ta ta, ta di ta di ta ta, ta di ta di ta ta, ta ta di ta ta. Goed gedaan. Hier zit een muisje. Zing het lied en volg de muis met je vinger. Komt-ie aan, hier zit een muisje in zijn kleine huisje. Iemand wil hem pakken, bang is het muisje. Nog een keer, hier zit een muisje in zijn kleine huisje. Iemand wil hem pakken, bang is het muisje. Even opfrissen wat we vorige keer geleerd hebben. Weet je nog? Dit is de notenbalk. De notenbalk heeft 5 lijnen, net zoals jouw hand 5 vingers heeft. Gouden regel. Als zo op de lijn staat, dan staat Mie op de lijn eronder. Als zo tussen de 2 lijnen in staat, dan staat Mie tussen de 2 lijnen eronder. Samen met het ritme ziet een melodie er zo uit. De stokken kunnen omhoog of omlaag wijzen. Als de noot hoog is, dan wijst de stok omlaag. Als de noot laag is, dan wijst die omhoog. We gaan een nieuw spelletje doen. Op het werkblad zie je 4 notenbalken staan en die zijn nog leeg. Je hoort zo meteen 4 verschillende melodietjes. Eerst zing je ze na met de handgebaren. Dan zing je ze na en teken je het op de notenbalk op je hand. En dan schrijf je de melodie op de notenbalk op het werkblad. Het ritme zie je er ook bij staan en dat moet je goed overnemen. Wanneer de noot laag is, dan gaat de stok omhoog. Hè? En wanneer de noot hoger is, dan gaat de stok omlaag. Let op. Melodie 1. So, mi, so, so, mi. Komt-ie aan. So, mi, so, so, mi. Teken op de notenbalk.
Melodie 2. So, mi, so, mi. Zing maar na. So, mi, so, mi. Teken op je hand. Hier is de so. So, mi, so, mi. Schrijf op de notenbalk. Melodie 3. Zing maar na. So, mi, so, mi. Op je hand. So, mi, so, mi. Teken op de notenbalk. Melodie 4. So, mi, so, mi. Op je hand. So, mi, so, mi. Nog een keer. So, mi, so, mi. Teken op de notenbalk. Eén geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Eén geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Dit is het andere nieuwe lied voor vandaag. Het lied nummer 2. Ik zag een spook. En zoals je kan zien, ligt die spook bij mij hier nu op de piano. En die gaat ons een handje helpen bij het leren van dit lied. Zo, ga maar lekker liggen. Oké. Zing maar na. Eén geluid, heel verdacht. Klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Nog een keer, één geluid, heel verdacht. Klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Nog een keer, één geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Het hele lied, tik maar mee. Eén geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Nog een keer, ik zag één geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook die at pap, bovenaan de wenteltrap. Nou, voor dit spel hebben we 2 pollepels nodig. Even kijken, ik heb er hier ook 2. Dus ga die maar even snel halen in de keuken.
Je kan het ook doen met 2 potloden, maar met pollepels is net iets leuker, want we eten natuurlijk pap in dit liedje. Oké, en we tikken daarmee op onze benen of op onze tafel en we tikken tegen met de 2 pollepels tegen elkaar. Ik doe het een keer voor. Eén geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook, die at pap, bovenaan de wenteltrap. Dus wat ik eigenlijk doe, is ik volg de woorden van het lied. Het ritme van dit lied. En soms tik ik dus op mijn benen en elke keer met een ta, dan tikken de 2 pollepels tegen elkaar. Probeer maar mee te doen. Komt-ie aan, één geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook, die at pap, bovenaan de wenteltrap. Nog een keer, één geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook, die at pap, bovenaan de wenteltrap. Kijken of we het nog 1 keer kunnen doen. Ietsje sneller, komt-ie aan. Eén geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook, die at pap, bovenaan de wenteltrap. Oké, laten we nu eens even onze denkstem gebruiken. Maar we tikken nog steeds de woorden mee met de pollepels. Komt-ie aan. Oké, weet je nog de ritmenamen? Tadi en ta. Zing maar mee met de ritmenamen, komt-ie aan. Tadi-ta, tadi-ta, tadi-tadi-tadi-ta, tadi-ta, tadi-ta, tadi-tadi-tadi-ta. Nog 1 keer het hele lied met de pollepels, komt-ie aan. Eén geluid, heel verdacht, klonk in het midden van de nacht. Ik zag een spook, die at pap, bovenaan de wenteltrap. Dit was alweer les 7 van Muziekkwartier van de Limburgse Koorschool. Neem je werkblad mee naar de repetitie en wie weet krijg je weer een sticker. Tot de volgende keer allemaal. Muziekkwartier.